De regen viel bij bakken neer, de boel liep langzaam onder. Het hele bos had last ervan, maar Knorretje in het bijzonder. Hij dacht aan de verhalen van brieven in een fles. Hij roeide door de kamer en schreef een SOS. Help, Knorretje, ik dus. Hij sneed het uit het venster, misschien had het succes. En de regen kwam met bakken neer, dus Knorretje moest rozen. Hij zette wel de bakken neer, maar kon toch niet veel lozen. Het kleine kurkje Knorretje dreef langzaam uit zijn woning. Ook Poe zat somber op een tak. De zonde van mijn honing. Met zoveel lekker eten kan iemand weken toe. Maar zitten vlak naast honing was net te veel voor Poe. Waar het door het water